Goedemorgen iedereen, hier Jacques voor Inkers TV en uiteraard met de Via GC Talks hier op Drupa. De strategische partners van het VGC krijgen al zo een spreekbuis, een platform, waar ze hun aanwezigheid op Drupa in de verf kunnen zetten en dat we toch eens iets kunnen horen van hun en ook in het Nederlands. En daarom spreek ik hier vandaag met Koen. Dag Koen. Jacques. Goedemorgen. Vroeg? Niet vroeg? Nee, ça va. Ik ben een vroege vogel. Ja. Dus. Heb je meegedanst daarjuist? Want er was een mooi liedje om in de sfeer te komen. Eigenlijk niet, maar ik ben in de sfeer. Jij zat nog in de salesmeeting misschien. Precies. Ja. Precies. Goed, fijn dat we even hier iets mogen vernemen van Bobst. Hè? Als toch wel grote exhibitor op Drupa. Wat zijn uw eerste gevoelens van de... Want ondertussen is er al een week voorbij. Hoe doet Bobst het hier? Is het naar verwachting? Wel, voor mij is het pas mijn tweede dag. Oké. Dus ik moet er nog een beetje in komen. Ik was hier 1 dag vorige week. Maar uiteindelijk als ik zie hoe het vandaag of de voorbije dagen gedaan hebben als Bobst, is zeer goed. Er is enorm veel interesse. De markt pikt onze industrievisie eigenlijk heel goed op. Wij hebben hier ook wel redelijk wat deals afgesloten. Dus voor ons is het een mix van onze transitie tonen en onze visie op de industrie tonen. En natuurlijk wordt er ook altijd business gedaan. Ja, dus die mix zit eigenlijk heel goed. We zijn eigenlijk heel tevreden. Wel, dat is al fijn om te horen. Ik heb het trouwens ook van collega's al gehoord, die hier dan vorige week wel waren. Dus dat het wel lekker liep. Maar laten we toch eens even over onze thuismarkt hebben. Hè? Want jij bent bezig voor Bobst binnen de Benelux. Hè? Misschien heel kort, wat doe jij daar? Wat is je functie? En waar specifiek ben jij vooral mee bezig? Wel, ik werk iets breder dan Benelux. Ik werk eigenlijk in Noord-Europa. Maar natuurlijk, ik ben gebaseerd in België. Heel sterke focus op Benelux. Samen met Bart Coignot. En wat wij eigenlijk doen daar is, wij zijn eigenlijk een heel mooi verhaal aan het schrijven in de digitalisering, in labels en in de introductie van eigenlijk ons all-in-one platform in de Benelux. En ik mag eigenlijk zeggen dat wij wereldwijd binnen Bobst, binnen onze groeiende installed base van digitale persen, dat eigenlijk Benelux de core markt is, waar ook de allereerste pers stond. Dus voor ons is het echt wel de home-markt om nieuwe ontwikkelingen op het gebied van digitaal als eerste in de markt te brengen. Ja. Dan staan we misschien toch even op inpikken, want dat is wel interessant. Voor degenen die het misschien wel al gezien hebben, in 2020 had ik het geluk dat ik met Jean-Pascal Bobst in Lausanne over die strategie heb mogen spreken en erover hebben. Maar hoe ver staan we daar eigenlijk nu mee? Hè? Dus wat zijn nu eigenlijk, zal ik dan maar zeggen, ook voor Benelux, de sterke punten in die strategie? Waar zetten jullie vooral op in? Sustainability is een van die dingen, maar die automation, hoe ver staat dat nu bij Bobst? Well, dat is natuurlijk een heel breed topic en Bobst is natuurlijk actief in 4 verschillende marktsegmenten. En je ziet natuurlijk dat die 4 verschillende marktsegmenten een andere snelheid hebben in de adoptie van onze Bobst-visie. Dus om er iets uit te pikken op het gebied van die-cutters, hebben wij wereldwijd meer dan 7000 geconnecteerde machines, waar je dus eigenlijk machinedata inleest, waar je klanten een inzicht kan geven in performantie, procesoptimalisatie kan gaan doen en ook eerste lijns service eigenlijk kan gaan optimaliseren. Dus dat is voor die business unit die-cutting is dat eigenlijk de eerste stap. Kijk je naar bijvoorbeeld wat wij doen in digitaal, dan is een digitale machine per definitie geconnecteerd. Omdat we daar eigenlijk het aantal gedrukte meter per maand inlezen. Dat we eigenlijk ook een specifiek serviceplatform hebben om online troubleshooting te gaan doen. Dus het is een journey, een proces waar we in zitten als Bobst. En het is ook een proces waar we in zitten als in industrie. En die twee lopen eigenlijk in parallel. Dus wij proberen een analoge industrie, zeker in karton, in flexibles, in corrugated, te converteren naar een gedigitaliseerde, een geconnecteerde industrie. En wij proberen eigenlijk als leverancier, wij zullen nog altijd machines verkopen en altijd features ontwikkelen op machines. Maar wij zien dat de trend is om die machines te gaan connecteren aan een cloud-platform waar je eigenlijk... Dat is jullie Connect, hè? Dat is Bobst Connect. En Bobst Connect is eigenlijk een beetje, dat zie je hier ook op de stand, letterlijk het centerpiece van die visie. Bobst Connect is eigenlijk een webgebaseerd platform, een soort van ecosysteem
waar je eigenlijk machines kan connecteren, waar je performantieanalyses kan gaan doen, waar je eigenlijk data beschikbaar hebt die je bijvoorbeeld in een ERP-systeem kan gaan koppelen. Want ik denk ook dat daar, onder andere had ik mij laten vertellen, dus dat door de consolidatie die dan natuurlijk ook bij velen en bij grotere groepen ook gebeurt, dat via dat Connect-platform, dat je eigenlijk ook die onderlinge onderdelen van een groep, dus ook al zitten die in het buitenland, dat die eigenlijk allemaal samenkomen op dat platform en veel flexibeler met elkaar kunnen gegevens uitwisselen binnen een groep. Hè. Precies. En eerlijk gezegd, dat is voor ons ook een traject dat op zich eigenlijk nooit eindigt. Want de markt verandert, dus je zal in zo'n platform ook altijd je moeten aanpassen aan de veranderingen in de markt. Maar het klopt effectief dat je eigenlijk als groep een globaal overzicht kan krijgen van alle machines die geconnecteerd zijn. Wat is de performantie van een machine? Waarom heb je op een bepaalde machine meer downtime dan op een andere machine? Moet daar training gegeven worden? Zijn daar procesissues? Dus ja, je maakt eigenlijk het volledige productieproces inzichtelijk. Er is ook een link bijvoorbeeld met de tooling in die-cutting. Dat is heel interessant, want uiteindelijk die-cutting is een heel analoog proces. En wat wij eigenlijk proberen te doen is door een chip in te bouwen in het die-cutting tool, kan je eigenlijk dat ook gaan digitaliseren. Ja, dus dat je eigenlijk het hele traject kan monitoren op een centraal punt. Precies. Interessant. Ik ga toch nog eventjes verder op het feit dat, vooral Bobs zat bij de meeste mensen in het hoofd, denk ik, in het afwerkingsgebied. Maar in digital inkjet printing zijn jullie ook al een hele tijd toch bezig met het clusterverhaal, heb ik me laten zeggen. Hoe is dat geïntegreerd binnen het Bobs-verhaal? Wel, op dit moment is eigenlijk de UV-inkjet technologie wordt voornamelijk gebruikt in labels. Daar hebben we meer dan 100 installaties wereldwijd van ons all-in-one platform. Wat eigenlijk je brengt inderdaad het clusterconcept. Waar je aan een heel hoge snelheid, aan een heel hoge kwaliteit op een inkjetmachine kan drukken. En die machine bevat typisch ook altijd flexo-elementen. Dus we combineren daar eigenlijk de expertise van het vroegere Movent met eigenlijk de Bobst Firenze flexo-expertise. Dus wij doen meer en meer gespecialiseerde machines. Waar je bijvoorbeeld zegt, oké, ik heb een unwinder, ik heb 2 flexo-units. Ik doe een lijmzijdebedrukking in flexo, ik doe een digitale bedrukking. Daarna ga ik eventueel nog een cold foil aanbrengen en daarna ga ik stanzen. Dus eigenlijk combineren wij dat digitaal clusterconcept met een analoog flexoproces, om het simpel te zeggen. Dus dat is de grootste markt vandaag voor ons in labels, sterk groeiende. Natuurlijk, als je ziet de machine die hier staat, wat eigenlijk de DM55FC is, dat is eigenlijk een machine op hetzelfde platform, specifiek ontwikkeld voor vouwkarton. En daar is dat een van die nieuwigheden die we op Drupa zien? Dat is een van de grote nieuwigheden die we hier eigenlijk brengen op Drupa. Dus dat is hetzelfde DM-platform, maar dan sterkere, zwaardere servomotoren, grotere rollen. Dus eigenlijk puur gemaakt om karton te drukken, met ook een iets andere inkt. En wij hebben een aantal klanten vandaag reeds die eigenlijk op een dergelijke lijn van rol naar sheet of van rol naar blank eigenlijk digitaal vouwkarton produceren. Dus dat is een nieuwe markt voor ons, een groeimarkt voor ons. Natuurlijk is dat ook onze core markt. Dus wij hebben daar de expertise en daar zal in de toekomst meer in geïnvesteerd worden. En natuurlijk is ook onze ambitie om eigenlijk binnen al die verschillende segmenten waar wij actief zijn, corrugated, vouwkarton, flexibles en labels, om daar verder te gaan digitaliseren. Het zij door druktechnologie, het zij door connectiviteit, digitaliseren van een analoge proces. Dat is helder. Ik ga toch nog een laatste vraagje stellen, want ik weet het, je bent druk bezet hier op Drupa. Een van de woorden die al langer in de markt rondgaan, ik denk ook zeker bij ons meer en meer aan de orde is sustainability, de duurzaamheid. Als we dan over flexo spreken onder andere, daar hebben jullie, dacht ik, ook in dat departement van sustainability oplossingen of bezig met oplossingen van zelfs in materiaal. Ja, ik wil misschien heel kort toch iets zeggen over sustainability algemeen, omdat dat is natuurlijk een heel breed topic, wordt ook soms. Eerlijk gezegd, heel veel mensen begrijpen ook niet altijd goed wat dat betekent, in de zin dat heel veel mensen denken meteen aan materialen, maar uiteindelijk sustainability bestaat eigenlijk uit 3 elementen. Je hebt enerzijds wat je zelf doet als bedrijf,
hoe je werkomstandigheden zijn, de Anti-Slavery Act, dat soort zaken. Dus dat is één component daarvan. Typisch ESG, Environment, Social en Governance, dat is één element. Ja. Het tweede element is eigenlijk, oké, wat is de impact van onze machines aan zich? Hoe worden die geproduceerd? Hoe lang kunnen die produceren? Hè? Bijvoorbeeld het clusterconcept is daarin iets heel belangrijk. Het clusterconcept is een upgradable concept. Dus wij zullen in de toekomst niet zeggen, ik neem een machine terug en we verkopen een nieuwe. We gaan een machine upgraden. En dan zit je eigenlijk een beetje met de footprint die dan eigenlijk de partner brengt naar de PSP. Maar inderdaad, dus daar het derde puntje. Dat is het tweede punt, inderdaad. En dat gaat dan ook over energy monitoring op de machines enzovoort. Het derde punt is inderdaad effectief het packaging. Hoe ga je om met packaging? Hoe ga je vooral om met het end of life van packaging? Wat gebeurt er? Dus daar hebben wij een ecosysteem, een aantal partners met onze Bob San Giorgio divisie, waar wij eigenlijk onze One Barrier oplossing is eigenlijk een oplossing waarbij je een monomateriaal, het zij een papier, het zij een monofilm, gaat verrijken, zal ik zeggen, met coatings, met een aluminiumlaag, om eigenlijk barrièreproperties te krijgen die zeer sterk gelijkaardig zijn aan een gelamineerd materiaal, dat dan niet zomaar te recycleren is. En dan hebben we het over de scheiding van de layers. Precies. Ja. Dus we hebben die Prime Cycle en onder andere is een papiergebaseerd materiaal dat barrière-eigenschappen heeft zoals gelamineerde constructies, maar dat volledig recycleerbaar is. We hebben een gelijkaardig systeem met PE. Dus dat haakt zeer sterk in de Europese wetgeving, circulaire economie, waar je eigenlijk packagingmaterialen zoveel mogelijk recycleerbaar moet zijn. En dus wij ontwikkelen en maken die materialen niet zelf. Nee, dat is een samenwerking, dacht ik, met... Precies, maar wij hebben de vacuum metallizers en de coating en lamination lijnen, die worden door Bobs ontwikkeld. Dus we hebben er heel veel in geïnvesteerd de voorbije jaren om die oplossingen naar de markt te brengen. Ja, bij ons voel je daar voldoende animo, misschien heel kort nog even, animo bij ons in de Benelux voor die problematiek? Of is dat waarschijnlijk nog wat verder van ons af? Dat is zeer sterk levend in de flexible packaging industrie, absoluut. En we hebben een aantal klanten die oplossingen gebruiken. En wij zien heel concrete projecten, absoluut. Dus daar is geen ontsnappen meer aan. Karton is een iets andere dynamiek. Daar gaat het meer over de reductie van uw energie per doosje. Het materiaal aan zich is recyclable. Precies. Ja. Dus het is een heel breed topic. Oké, Koen, bedankt voor deze toelichting toch wel. Ik wens je verder, want het is jouw week hier nu, heb ik gehoord. Hè? Dus veel succes. Ja. En ik zou zeggen tot de volgende. Tot snel. Bedankt. Ja, precies. Hey.